Goedendag en welkom bij het COVID-19-journaal voor vandaag donderdag 28 oktober. Vandaag is de minister van Volksgezondheid voor het gerecht verschenen wegens een kort geding dat aanhangig is gemaakt door Jennifer van Dijk Silos, Steve Meijer en Patrick Bangwandin. De eisers willen dat de minister wordt veroordeeld tot het rectificeren van uitspraken gedaan via verschillende media als ook in het COVID-19-journaal. De eisers stellen dat zij geconfronteerd zijn met uitspraken van de gedaagde, de minister van Volksgezondheid, die zij kwalificeren als belediging, laster, smaad en aantasting van hun recht op eer en goede naam. Voor de aanvang van de zaak vroegen wij aan de minister waarom er een zaak aanhangig gemaakt is tegen hem. Er is inderdaad een zaak aanhangig gemaakt en daar is aangegeven dat ik 3 burgers beledigd zou hebben. Althans, gegriefd of gekwetst zou hebben met mijn uitspraken. In het kader van een petitie die was ingediend door een groep verontruste burgers. En ik ben blij dat COVID-journaal hier is, want u bent ook genoemd hier in de zaak. Dus althans, het interview in COVID-journaal zou de trigger zijn geweest eigenlijk, dat mensen zich beledigd voelen. Maar ik heb het al gezegd, ik ben vandaag hier. Als minister, als persoon, als vertegenwoordiger van de staat, om te verdedigen voor hetgeen ik ben, waarvoor ik ben gedaagd dan. De minister zegt verder nooit de intentie te hebben gehad om mensen te beledigen. Als minister ken ik mijn functie en mijn taken en dat is de bescherming garanderen voor de Surinaamse samenleving tijdens voornamelijk deze pandemie. We komen niet aan het werk of we staan niet op 's morgens om mensen te beledigen. En dat is niet de intentie. Wij zijn regering en in de hoedanigheid van de functie en de rol die ik als minister heb van Volksgezondheid, namelijk die bescherming voor de staat, voor de Surinaamse samenleving vanwege die pandemie, kan het zo zijn dat je misschien gekwetst kan voelen. Maar de intentie is nooit dat we beledigend zullen zijn naar niemand. Ik ben ook medicus van huis uit en ik heb me wel degelijk gekweten van mijn taak de afgelopen jaren. Ik weet ook wat medische ethiek is en wat respect voor elkaar betekent. Dus we kunnen van mening verschillen en daarom ben ik ook hier om persoonlijk bij de rechter mijn zegje te doen. Uiteraard hoop ik en heb ik alle vertrouwen in de onafhankelijke rechtspraak. Kijken we uit naar het verloop van het proces. Op 20 augustus jongstleden werd aan de vicepresident Ronnie Brunswijk een petitie aangeboden door de 3 eisers Jennifer van Dijk Silos, Steve Meijer en Patrick Bangwandin. In de petitie wordt gevraagd om aandacht te schenken aan vooral de gevolgen van het coronabeleid. De eisers eisen directe stopzetting van elke vorm van vaccinatiedwang. Hebt u ooit een bekendmaking gezien waar vaccineren verplicht is? Hebt u ooit mee iemand zien halen uit een huis om mensen te vaccineren? We hebben altijd gezegd dat we motiverend zullen zijn in ons beleid. We zullen altijd de voorlichting verschaffen, de basis, de randvoorwaarden creëren, dat mensen wel makkelijk kunnen vaccineren. Maar we gaan niet mensen dwingen, toch? Dwingen betekent dat je iemand met fysiek geweld naar naartoe brengt. Dus als u zo thuis zou zitten op uw balkon, dan kom ik en dan neem ik u van uw balkon. En dan breng ik u naar een vaccinatieplek en dan dien ik u onder geweld. Het prikje toe. Dat zou nooit kunnen. In geen enkel land doet men dat. Ondanks u in het parlement laatst heeft aangegeven dat het om motiverende dingen. Toch hebben die mensen die zaak aanhangig gemaakt? Ja, dus kijk, de groep, ik heb alle respect hoor voor de groep. Mensen die zich gekwetst voelen. Maar het is niet correct. We moeten, en daarom heb ik gezegd, we moeten geen. Laat me het netjes zeggen. We moeten niet mensen op een verkeerd spoor zetten. Als je weet dat het niet zo is. Dus dat is eigenlijk. In één woord gezegd in de vandale misleiding. Dus het is simpel. We gaan netjes om met elkaar. Ik heb geen enkel probleem persoonlijk. Maar we moeten wel openstaan en instaan voor uitspraken die gedaan worden. Dus ik ben bereid om toe te lichten hetgeen wat ik heb gezegd. Op 11 november zal de rechter een uitspraak doen omtrent de zaak die aanhangig is gemaakt tegen de minister. Hij heeft er alle vertrouwen in dat het proces op een rechtvaardige manier zal plaatsvinden, aangezien de staat nimmer de bedoeling heeft om mensen onder dwang te plaatsen. Dus vandaag is er geen uitspraak, vandaag is de conclusie. En dan, ik denk op 11 november moet er uitspraak zijn. Ik heb er alle belief in dat wij een rechtvaardige strijd voeren vanuit de staat.
En dat wij niet meer de intentie hebben om mensen onder dwang te plaatsen, niet meer te discrimineren. Maar we moeten wel rekening houden met de praktijk, met de realiteit in de wereld. COVID-19 is er. Het is aangediend als een pandemie. Het is niet silent gekomen. Het is niet langzaam opgebouwd. Het is er als een pandemie. Dus we moeten daar rekening mee houden. De advocaat van minister Ramadien, Arjen Ramlakhan, zei na de zitting dat de zaak er goed uitziet voor de minister. Alhoewel het vandaag om een schriftelijk proces ging waarbij er genoeg bewijsmateriaal verzameld is, zegt de advocaat dat de zaak tegen de minister er goed uitziet in het voordeel van de minister. Het bewijsmateriaal bestaat uit verzamelde videomateriaal en interviews die toen werden afgelegd. Er is niets grievends aan het materiaal, zegt Ramlakhan. Nou, het ziet er heel goed uit. Wij hebben dus vandaag moeten antwoorden en we hebben ook wat producties overgelegd aan de kantonrechter. Dus ja, voor ons ziet het er goed uit. De volgende stap is dat de tegenpartij nou moet repliceren en ook antwoorden op onze producties die we hebben overgelegd. De eisers die hebben gesteld dat de minister beledigend is geweest in enkele interviews. En we hebben dus ook de producties bekeken, de interviews hebben we bekeken en bestudeerd. En daar bleek niks van waar te zijn. Niks is grievend in de interviews. En daar gaat het in feite om. Dat is dus alles waar het om gaat. Aan de hand van een petitie die is ingediend, heeft de minister gemeend dus een reactie te geven of in informatieve programma's. En dat allemaal aan de hand van zijn professie als medicus, maar ook als minister van Volksgezondheid. En conform natuurlijk het besluit op de taakomschrijving van departementen. Het ministerie heeft de taak om de gemeenschap zoveel als mogelijk te informeren. En vooral nu wij te kampen hebben met een coronavirus. En dat is des ministers om dus die gemeenschap te beschermen. Health Minister Dr. Christopher Tofton says Jamaica is expected to receive some 145,000 doses of the Pfizer vaccine this weekend. 45,630, courtesy of the government of Suriname, which we have been having discussions with that country on for some time over the past, week and a half probably, involving the health officials, the Ministry of Foreign Affairs and Foreign Trade. And that is now a completed discussion. Afgelopen woensdag is er een hoeveelheid vaccins van het merk Pfizer vertrokken vanuit Suriname naar Jamaica. Dit in het kader van het verzoek dat binnen de CARICOM is gedaan aan Suriname. Aangezien we beschikken over genoeg vaccins en beschermingsmiddelen, hebben wij ingewilligd aan dit verzoek. Het gaat om 45.000 doses Pfizer-vaccins. Suriname bevindt zich volgens de bewindsman in een gezegende positie om over genoeg vaccins te beschikken. Hij betreurt het ook dat er parlementariërs zijn die dit initiatief afkeuren en het verwijzen naar het falend beleid van deze regering. Inderdaad, we hebben gisteren een partij, ik denk dat het moet zijn 45.000 doses Pfizer, gedoneerd aan Jamaica. Dit is in het kader van het verzoek welke is gekomen binnen CARICOM. En besproken is bij de CARICOM staatshoofdenvergadering, waarbij gevraagd is vanuit onder andere Jamaica vanwege hun beperkte voorraden en schaarste aan vaccins en het niet kunnen betrekken op de normale manier, dus kopen, van aan landen die een eventuele overschot zouden hebben, dat wij een donatie konden doen. En op basis van onze huidige voorraden, maar ook op basis van de prospects die er zijn, dus de komende periode, dat hebben wij deze beschikbare hoeveelheid kunnen reserveren voor Jamaica. Die zijn gisteren vertrokken. Ik begreep vanmorgen vanuit van de minister van Buitenlandse Zaken, minister Ramdien, dat Jamaica zeer verheugd is. Ze zijn inmiddels aangekomen, heb ik begrepen. Ze zijn zeer verheugd met de vaccins. Er zal nog een brief komen. Maar het is voor ons een hele belangrijke donatie, omdat we hiermee hebben getoond als land dat wij ook vriendschappen in stand houden.
We versterken onze, onze positie binnen de regio, regionale partnerschappen, maar ook solidariteit met landen die over minder vaccins beschikken dan ons. Wij zijn in die positie, gezegende positie, om over genoeg vaccins te beschikken, omdat ook wij gedoneerd hebben gekregen. En dan vind ik, dan is het heel redelijk dat je dan, wanneer jij in de positie bent om ook te doneren, dat je dat, daarover niet moet twijfelen. En dat je daar zeker invulling aan moet geven. Alhoewel er enkele parlementariërs zijn die dit niet goed vonden en dit relateren aan het falend beleid van de regering. Dus daar heb ik die tegenvraag gesteld aan meneer Tsang. Staat u niet achter versterken van internationale partnerschappen? Staat u niet achter versterken van regionale vrienden? Van de banden met de regionale vrienden? Maar men is gewoon geneigd om te linken naar een falend beleid. Maar de tegenvraag die je stelt is, als u, de parlementariër in kwestie, ook uw bijdrage had geleverd om mensen te motiveren en niet steeds afkraken bezig was geweest, dan hadden we misschien deze overschotten niet gehad. Hadden wij deze overschotten niet gehad en waren we in staat geweest meer mensen te vaccineren in Suriname, hadden we misschien, waren we nu al uit de vierde golf. Dus het is makkelijk, je weet, deze stelling, de ene vinger wijzen naar de andere, maar de vier wijzen naar jou toe. Dus wij voeren een beleid welke een evenwicht moet zijn. En welke vooruitzichten biedt, niet alleen voor ons, maar ook voor de wereld. Wij gaan ook naar Jamaica soms. Mensen van ons gaan ook naar daar. Dus we hebben er voordeel aan als eigenlijk ook daar en in andere delen van de wereld er een veilige omgeving is. Dus we zijn heel blij en ik voel me heel trots dat we hebben mogen doneren. Vanaf gisteren worden de zogenoemde AstraZeneca boostervaccinaties derde dosis verstrekt aan. Een ieder die 60 jaar of ouder is, niet dialyse patiënt is, een verminderde weerstand heeft door een immuunstoornis of medicatie en of direct zorg verleent aan personen met COVID-19. Om in aanmerking te komen voor een boostervaccinatie is het belangrijk dat de persoon 2 AstraZeneca doses heeft gehad en de periode vanaf de laatste prik minimaal 5 maanden is. Deze boostervaccinatie biedt extra bescherming aan personen bij wie het immuunsysteem een extra stimulatie nodig heeft. Hierdoor wordt het immuunsysteem beter voorbereid op een eventuele COVID-19-infectie en hebben deze personen dezelfde bescherming als personen die 2 doses toegediend hebben gekregen. En met deze informatie zijn we ook voor vandaag weer aan het eind gekomen van dit journaal. U zult op de hoogte gehouden worden met betrekking tot de case van de minister. Heeft u deze aflevering gemist? Geen nood. U vindt het terug op de social media kanalen van het ministerie van Volksgezondheid, op de website van BOG en op de kanalen van de communicatiedienst Suriname. Ik wens u een fijne dag verder. Tot de volgende keer.